Voilà, en hier in Terneuzen was er enige tijd geleden dus een nieuw project van woningen. Publiciteit, om te zeggen dat het overal dichtbij is, bij de winkels, mobiliteit en zo verder. En in de realiteit, het heeft in de krant gestaan. De mensen die daar wonen hebben geen enkel transport, nog de bus, nog niets. Moeten met de fiets door dat boerengat hier. En het probleem is, hier aan de linkerkant is het water, aan de andere kant is de Westerschelde. En daar in dat boerengat, ik ga proberen hier even in te zoomen. Voilà, daar in dat boerengat zijn die nieuwe woningen. Dus om een idee te geven, die mensen die niet van Zeeuws-Vlaanderen zijn, ja, worden wijsgemaakt dat alles hier goed ligt en dan kom je dit tegen. En hier nog om een idee te geven van de afstand, dus we hebben hier de hoofdbaan. Dus je moet door dat boerenveld hier en dan kom je aan de woningen. Voilà. Achter de woningen de Westerschelde. Aan de linkerkant ook het water en een boerenveld hier en geen bus. Geen transport. De optie de wagen of de fiets. En trek je plan. Zie je, en het is dat, men moet goed opletten om geen verhalen te horen als men hier komt wonen.